gasvrije kerk doet niet gasvrij, zo eens per jaar, maar is gasvrij. Gasvrijheid gaat veel dieper. Het is echt een manier van zijn. Het is iets wat je aanbiedt aan de samenleving. Het is geen instrument om zo missionair effectiever te zijn. Gasvrijheid is de missie. Ik vind het een hele boeiende dag. Het geeft me heel veel ideeën waar ik mee aan de gang wil. En de ontmoeting met mensen is gewoon erg leuk. En ik hou ervan om nieuwe dingen te leren. Wel een inspirerende dag. Vooral de lezing van Stefan Paas sprak me heel erg aan. Wat er daarin heel erg aansprak was dat hij zei dat de kerken misschien wat meer de macht moeten teruggeven aan de mensen in de kerk. En dat vond ik wel een trigger voor mezelf. Ik ben zelf predikant, dus dan is het voor mij, dan ga ik erover nadenken van hoe zouden we dat meer kunnen doen in mijn eigen kerk. Dus in die zin heeft het al wel geholpen, want het heeft me geïnspireerd. Het gaat altijd over de vraag, wat wil je tegen wie vertellen en hoe ga je dat doen? Wat neem je mee van deze dag tot nu toe? Nou, vooral de uitdaging voor mezelf om het goede voorbeeld te geven en mensen concreet uit te nodigen. En dat betekent dat je je leven met mensen deelt. Dat het vooral dat gastvrije niet één dag in het jaar is. En niet alleen maar aan de kerk is, maar een soort grondhouding die je mee zou moeten nemen. Dat je niet bang moet zijn om te vertellen wat je zelf mooi vindt in je eigen kerk. Ja.